Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de gouverneur heeft gezegd: we hebben het hoofd koel gehouden. Dat zei hij tijdens de nieuwjaarstoespraak die gisteren op het Fortplein werd gehouden. De nieuwe gouverneur Maurits de Kort sprak de aanwezigen toe en ging onder meer eventjes in op de situatie van afgelopen weekend in Venezuela. De Amerikaanse aanval zorgde voor de nodige spanning en onzekerheid op Curaçao. Maar, zo zegt de gouverneur, we hielden het hoofd koel. Althans, dat hebben we zoveel mogelijk geprobeerd. Hij ging in op 2026 en keek even terug naar 2025. Curaçao heeft wat dat betreft een krachtig jaar achter de rug, aldus de gouverneur. En hij hoopt dat in 2026 een beslissend jaar wordt, waarin Curaçao samenbouwt aan een economie die divers, veerkrachtig en sociaal rechtvaardig is. En waarin wordt geïnvesteerd in onderwijs, ondernemerschap en duurzame energie. Ook is het volgens hem belangrijk dat toerisme niet alleen groeit, maar ook duurzaam, beheersbaar en in balans blijft met de leefbaarheid van onze wijken en de bescherming van onze natuur. Volgens de Centrale Bank gaan de rechtszaken door. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren gereageerd op het overlijden van Houssam Ansari. Die is afgelopen 3 januari overleden op 98-jarige leeftijd. De Iraans-Amerikaanse zakenman was jarenlang groot aandeelhouder van verzekeraar Enya. En die bemoeienissen bij Enya hebben geleid tot heel veel processen. Die rechtszaken zijn nu vooral in hoger beroep nog steeds aanhangig. En de Centrale Bank heeft laten weten dat de procedures waarvoor de bank zich heeft ingezet onverminderd doorgaan om de door Enya geleden schade te verhalen. Het overlijden van Ansari heeft wat dat betreft daar geen invloed op, aldus de Centrale Bank. Volgens Wendel Meulen moet Curaoil blijven op Bullenbaai en Emma-Stad. Tenminste, dat heeft de voorzitter van de SSK, Wendel Meulen, gezegd. Hij zegt dat hij veel hoop heeft voor 2026, maar ook hoopt dat er snel beslissingen worden genomen. Want volgens hem is het huwelijk tussen Toebase, de huidige baas van de raffinaderij, en Vigor slecht begonnen. Er zijn veel zaken gedaan die volgens de SSK, de overkoepelende vakbondsorganisatie, niet goed zijn verlopen. Wat hem betreft zal de regering van Curaçao, de grootste aandeelhouder in Toebase, vragen om dit allemaal over te dragen aan Curaoil. Zodat Curaoil Bullenbaai kan beheren en ook actief kan blijven zijn in Emmen-Stad. Men kan kijken naar de ontwikkelingen in Venezuela en die op die manier goede kansen voor de toekomst kunnen creëren. Volgens Meulen is dat de weg voor de raffinaderij, voor Bullenbaai. Meer invloed van Curaoil. Het huwelijk tussen Vigor en Toebase is niet goed verlopen voor Curaçao tot nu toe. En we moeten kunnen inspelen op de ontwikkelingen in Venezuela. Aldus de vakbondsman vandaag in de Extra. Grote hoeveelheid gieren bij Dam Preto. De situatie rond het dumpen van kippenmest en dode kippen bij Dam Preto veroorzaakt niet alleen overlast door muggen en een onaangename geur. Inmiddels vliegt er ook een grote hoeveelheid warawara's, oftewel gieren, in het gebied rond. Ondanks dat het afval met aarde wordt bedekt, blijven de geurhinder en de muggenoverlast aanhouden. De fotograaf van Extra is ook een kijkje komen nemen en we hebben beelden gekregen van buurtbewoners. En daarop is allemaal te zien dat er heel veel gieren bij elkaar zijn. Nieuwe vertegenwoordiger in Washington. De regering van Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt om een hoge vertegenwoordiging voor Curaçao bij de Nederlandse ambassade in Amerika te herstellen.
Jerome Beeldsnijder zal worden gedetacheerd als gevolmachtigd minister van Curaçao bij de Nederlandse ambassade in Washington. Beeldsnijder is geboren in Suriname en opgegroeid in Terra Cora. Hij is momenteel directeur van de Nationale Veiligheidsdienst Curaçao. En als gevolmachtigde minister zal Beeldsnijder zich richten op het versterken en verdiepen van de strategische relaties van Curaçao binnen het Koninkrijk en met relevante internationale partners, met name op het gebied van veiligheid, geopolitieke ontwikkelingen, justitie, economische samenwerking en internationale positionering, zijn belangrijke taak vervullen in Washington als gevolmachtigde minister van Curaçao. Verlenging moratorium op standplaatsen. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft gisteren bekendgemaakt dat het ingestelde moratorium op standplaatsen en venten op of aan openbare stranden wordt verlengd met een periode van 3 maanden tot en met 4 april 2026. Dat betekent dat er in die periode nog geen vergunningen kunnen worden afgegeven voor mensen die spullen willen verkopen. De verlenging is volgens het ministerie noodzakelijk om het lopende traject voor de analyse van de huidige situatie op de openbare stranden zorgvuldig af te ronden en het beleidsplan verder uit te werken. Dan is er een toerist naar het CMC gebracht. Dat gebeurde gisteren. Er was een man aangetroffen in het water bij Kokomo Beach die geen adem meer kon halen. Er waren 2 ambulances snel ter plaatse om het slachtoffer te reanimeren. En dat is uiteindelijk gelukt. De man is daarna gestabiliseerd en de ambulance heeft hem naar het CMC vervoerd om verdere gespecialiseerde medische behandeling te ontvangen. Een spannende situatie die gelukkig goed afgelopen lijkt voor de man. Hij is nu in het ziekenhuis en hij wordt daar verder behandeld. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier e vou merecer maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrado em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Van celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y opi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir el website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! De Nederlandse minister, de demissionaire minister van Buitenlandse Zaken David van Wil, heeft een brief geschreven aan de Tweede Kamer over de situatie in Venezuela en de gevolgen voor Curaçao, Aruba en Bonaire. Daarin staat dat de situatie in Venezuela momenteel rustig is, zo zegt de minister. De gevolgen van de Amerikaanse actie van afgelopen zaterdag in Caracas voor Aruba, Curaçao en Bonaire zijn volgens hem relatief beperkt gebleven. En de tijdelijke onderbreking van het vliegverkeer op zaterdag had nog wel de meeste impact. Er is volgens hem geen sprake van een acute dreiging voor de eilanden. Dat staat in een brief die Van Wil aan de Tweede Kamer heeft geschreven. Donderdag wordt er door de Nederlandse Tweede Kamer over de situatie gesproken. Daarmee wordt het reces onderbroken en vindt er een speciale vergadering plaats om 5 uur lokale tijd. Dat is een commissiedebat. Dan hebben we ook op Curaçao de aandacht van de Staten voor de situatie. Woensdag vandaag is er een seniorenconvent, waarbij de leiders van de verschillende fracties over de ontwikkelingen praten.
En daarna wordt bepaald of er ook een openbare vergadering over dit onderwerp zal plaatsvinden. De man Pin en Par hebben al om een commissievergadering gevraagd over de situatie. Ongeluk op de Winston Churchillweg, dat gebeurde gisteren. Daar vond een ongeval tussen een auto en een scooter plaats. De bestuurder van de auto sloeg voor de scooter af zonder er rekening mee te houden dat deze naderde. De bestuurder van de scooter raakte gewond en had medische behandeling nodig. Volgens het ambulancepersoneel had hij zijn been gebroken. Hij is daarom naar het ziekenhuis vervoerd. Dan is er een brand in een huis ontstaan, waarschijnlijk door een kerstboom. Dat gebeurde gisteravond bij een huis op de hoek van de Calle Cherche en Calle Convaux. De meldkamer stuurde politie en brandweer daar naartoe. Daar troffen ze een woning aan die vrijwel volledig was uitgebrand. De brandweer heeft de brand toch geblust om te voorkomen dat deze zich verder zou uitbreiden. Maar de fotograaf van de Extra kreeg te horen dat het waarschijnlijk te maken heeft met een kerstboom die vlam had gevat en zich snel in de woning had verspreid, de brand. Met aanzienlijke materiële schade tot gevolg, zoals u zich kunt voorstellen. Tot slot nog internationaal nieuws, want de Amerikaanse president Donald Trump heeft laten weten dat er 30 tot 50 vaten gesanctioneerde olie aan de Verenigde Staten van Venezuela zullen worden overgedragen. Niet de Verenigde Staten van Venezuela, maar de olie van Venezuela gaat naar Amerika. Dat schreef de Amerikaanse president Donald Trump gisteravond op Truth Social. De Venezolaanse interim-autoriteiten zouden volgens hem akkoord zijn met de overdracht. Zoals bekend namen de Amerikaanse commando's de Venezolaanse leider Nicolás Maduro zaterdag gevangen en voerden hem mee naar de Verenigde Staten samen met zijn vrouw. Nu komen er dus 30 tot 50 miljoen olievaten naar Amerika. En deze zal tegen de marktprijs worden verkocht. En dat geld zal door mij worden beheerd om ervoor te zorgen dat het ten goede komt aan de bevolking van Venezuela en de Verenigde Staten, aldus Trump. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.